Hey, hallo, goeiedag. Ik ben onderweg naar het Sterrenfoes, want ik ga voorbereidingen treffen voor volgende week. Want volgende week maak ik namelijk door nummer 8 van Phil en Preuven. De Philharmonie en het Sterrenfoes samen. En wat ga ik dan presenteren aan u? Nou, ik ga voor u presenteren sowieso onze standaard heerlijke borrelplank van het Sterrenfoes. Maar daar ga ik dan uitbreiden. Ja, niet de plank, maar wel alles wat erop ligt. Want wat komt erbij? Ik ga extra maken een varkensherspiesje met peperroomsaus. Er komt bij een empanade gevuld met gehak, Mexicaans gekruid met gatunkes erbij en paprika. En er komt bij een kipcocktail. De kipcocktail wordt lekker op stokbrood doen. Heerlijk. Nou, fantastisch. En dat kan ik maken voor de prijs van €20 voor 2 personen. Dus ik zou zeggen, kijk daar even weer, want dan gaat er zijn wie de een en ander zal uitzien. Zo, allemaal welkom in de keuken hier van het Sterrenfoes. We zijn bezig met het koken. Ik zal u even laten zien hoe we bezig met zijn. Kijk hier ziet je het gehak door de varkenshersen, de kip en de ingrediënten. Dus we zijn gauw bezig. Blijf nog even kijken, dan ziet je daar het eindresultaat. En denk eraan, bestel die actie Preuven met de Phil, nummer 8, de 11e december. Ik zie je volgende week vrijdag. Joei joei!